Van Os Groenteproducties wint Loek Nelissenprijs. Van Os Groenteproducties wint Publieksprijs. Het is vandaag 8 januari. Dit is het PLMA-journaal. In een bomvolle schouwburg zijn donderdagavond de winnaars van de Venraïse Ondernemersprijzen bekendgemaakt. De gezamenlijke Venraïse ondernemersverenigingen, verenigd in het Venraïse Ondernemersplatform, reiken sinds 2002 jaarlijks de Loek Nelissenprijs uit aan de ondernemer van het jaar en de Rabobank Publieksprijs aan de ondernemer met de beste persoonlijke presentatie. De prijzen zijn bedoeld ter stimulering van het ondernemerschap in de gemeente Venray en omgeving. Waanzinnig. Ja, waanzinnig. Waanzinnig. Ik vond hem waanzinnig. Het thema is waanzinnig en ik vind dat ook waanzinnig. Waanzinnig ondernemend, dat was het thema bij de Venraïse Ondernemersprijzen dit jaar. En voor het team van Peter van Os uit Leunen werd het ook een waanzinnige onderneming. Nou, eerste reactie, ik vind het gewoon geweldig. Dat had ik niet durven te dromen. Maar ik moet wel zeggen, ik heb een waanzinnig team. Dus dat past precies bij het waanzinnige dit jaar. Maar ja, het is gewoon super. En toen had je in één keer gewonnen. Ja, nou, ik had het echt niet verwacht. Maar ik ben er ontzettend blij mee. Ik vind het gewoon echt waanzinnig. Maar 's middags tijdens de generale repetities was nog niet duidelijk wie er zou gaan winnen. Dat is het waanzinnig lastige van deze wedstrijd, is dat je absoluut geen idee hebt wie je tegenstrevers zijn. Dus ik kan er geen zinnig woord over zeggen wie dat er gaat winnen. Dat is een goeie. Ik zou ook zeggen dat wij dat gaan doen. Nee. Wie gaat er winnen? Ik zou het niet weten. Wij. Ik denk dat winnen niet zo belangrijk is wat mij betreft. Ik hoop ik. Ja, en dan sta je dan te kijken, maar dat vind ik gewoon. De beste gaat winnen vanavond. En dat bleek uiteindelijk ook, want niet alleen de Rabo Publieksprijs ging mee naar Leunen, maar ook de felbegeerde Loek Nelissenprijs, die bekendgemaakt werd door burgemeester Gielissen en overhandigd werd door Loek Nelissen junior. De VOP voor VOP gaat naar VOP van Os Peter. Peter en Priska van Os. Nou, de reden waarom ik gewonnen ben, er is een jury en een publiek. En die beslist erover. Dus ja, die vinden denk ik dan toch wel dat ik de beste ben. Ik wil het niet graag over mezelf zeggen, maar ja, ik denk het wel. Een apart verhaal binnen de presentatie van de ondernemer waren de laarzen waarmee hij op het podium verscheen. Meteen even over die laarzen, Peter. Die heb jij aan, maar hebben die ook een speciale betekenis voor jou? Nou, een speciale betekenis. Dit is eigenlijk gewoon, ik moet heel vaak een keertje naar binnen, wat helpen. Kom je van het land af, zand aan de schoenen. Dus ja, altijd die schoenen uit, altijd een probleem. Ik dacht, laarzen, steunzolen erin. Oh, makkelijk. Oh, je hebt steunzolen erin? Ja, dat loopt makkelijker. En het begint een beetje een handelsmerk te worden. Pas was ik bij iemand en die zegt van, je zult toch wel met de laarzen aan op het podium staan. Dus ik denk van, weet hij al wat ik ga doen? Maar ja, dus dat was eigenlijk al het bewijs dat iedereen kent mij op laarzen. Peter van Os, altijd laarzen aan. Ja, waanzinnig, omdat je niet weet waar het eindigt, maar ook omdat je weet dat het altijd wat oplevert. Waanzinnig, omdat we in de spiegel kijken durven zeggen dat we trots zijn op ons bedrijf en onze mensen. Waanzinnig ondernemen is vechten, vallen en opstaan. De kar trekken doe je niet in je eentje, maar met een meer dan waanzinnig team. Hoe verliepen de voorbereidingen voor deze avond? Daar zijn we al weken mee bezig. Ja, maar op zich een leuke tijd. Druk, maar achteraf niet willen missen. Waar zaten de moeilijkheden? In het begin, wat ga je op zo'n avond brengen? Hoe ga je het allemaal in elkaar steken? Moet je toch even over nadenken. Doe je met personeel, met product? Bij ons was een beetje een probleem. We hadden op dit moment het product niet echt voorhanden. Dus daar moet je toch mee omspringen. Van hoe ga je dat dan invullen? Maar we hebben toch zo goed mogelijk proberen te doen. En dat gold ook voor de andere genomineerden die ook allemaal hun beste beentje voorzetten. In 2008 heb ik het bedrijf van mijn ouders overgenomen en zijn wij als 4e generatie op de boerderij gaan wonen. Het jaar daarna is het bedrijf vernieuwd door 2 melkrobots,
meer ruimte voor de koeien en een nieuw dak met zonnepanelen. Maar niet alleen daarin onderscheiden we ons. We hebben ons aangesloten bij een coöperatie, de Verenigde Agrarische Kinderopvang, waar kennisdelen voorop staat. We hebben een gemeenschappelijke groene visie waarin we vinden dat elk kind het recht heeft om op te groeien in een groene omgeving. Naast de mukkenstal uit Leunen was ook de kaaskenner genomineerd. Ik wilde al heel lang voor mezelf beginnen. Toen ik 12 was wist ik dat eigenlijk al. En omdat we allerlei levensmiddelentechnologie hebben gedaan, was iets in de food wel vanzelfsprekend. En toen zijn we een beetje per ongeluk via een advertentie in de krant bij de winkel in Tegelen uitgekomen. En waren we gelijk enthousiast en zijn we begonnen. Omdat we een beetje wilden groeien, onze ambities na wilden jagen, zijn we in Venray een tweede winkel begonnen. En daar zitten we nu ook alweer 19 jaar. Hoe verliepen de voorbereidingen naar deze dag toe? Chaotisch, want de zomer is onze drukste tijd van het jaar. Met kerst als absolute hoogtepunt. En dus om dan helemaal de voorbereiding goed te laten verlopen, dat is wel eens wat lastig. En zoals de kaaskenner alles weet van kaas, weten andere deelnemers alles van asperges en aardbeien. We zijn puur op de klanten gericht, op lekkere aardbeien, lekkere asperges en vers. Dat het zo vers mogelijk is, dat de klanten zien dat het een eigen product is, dat waar het vandaan komt, dat het mijn eigen teelt is. Onze klanten komen speciaal voor onze asperges en aardbeien. Sommigen rijden er zelfs voor om, vanwege de smaak en de versheid. Van 's morgens om 6 uur nog op land, om 9 uur een vers product in de winkel. We zijn waanzinnig trots op ons bedrijf, toch zitten we niet stil. De komende jaren willen we ons nog verder ontwikkelen om onze klanten nog eerder en langer van onze producten te kunnen laten genieten. Goedenavond, mijn naam is Koen Litjes, eigenaar van Krachtglas. Enerzijds vakman, anderzijds ondernemer. Graag neem ik jullie mee in mijn droom om van deze onderneming een waanzinnige onderneming te maken. Ik vond het wel allemaal spannend, het was geen gesneden koek voor mij. Moeilijkheden op het podium nog om de zaken goed voor elkaar te krijgen? Nee, ik had meer met mijn zenuwen en bedwang te houden te maken als met alle voorbereidingen. Het was toch wel redelijk veel werk en redelijk arbeidsintensief om alles zo te krijgen zoals ik dat graag zou willen. In 2015 ben ik gestart met EduTech en een nieuwe tak binnen de Krachtglasgroep. Gericht op het bieden van een nieuwe toekomst voor werklozen binnen de metaalindustrie. Dames en heren, welkom bij de opleiding tot constructiebankwerker Lasser. En hoe kijk je naar 2016? Wat voor jaar wordt het? Nieuw jaar, nieuwe kansen. Dus ja, dat moeten we afwachten. Maar ik heb al wat plannen die ik nog uit wil rollen. Dus daar blijven we zeker niet stilstaan. En stilstaan doen de andere bedrijven ook zeker niet. 2016 wordt voor mij een jaar toch weer met de nodige investeringen in het civiele techniek. Maar het is gelukt. Want bij Joop Goossens zijn we niet voor één gat te vangen. Ik wil u vanavond even meenemen in onze wereld. Dit is onze bovenwereld. Eén gat. Godverdomme, wat is het donker? Het stinkt. Dames en heren, waar bent u? Wat verdikt me nou. Daar bent u. Welkom in onze onderwereld. Zit u wel eens verstopt? Dat wordt voor ons een mooi jaar. 2016 zie ik positief. Ik denk dat er weer volop kansen liggen in 2016. De crisis is voorbij. Mensen hebben weer een positief idee en we gaan er gewoon weer voor. Hoe ga je het nieuwe jaar tegemoet? Met frisse zin natuurlijk. Zo van de klanten. We zijn bekend geworden nu bij de klanten. Hopen dat er veel reclame gemaakt en dat er heel veel klanten zullen komen. En dat heel enthousiast gaan we weer beginnen. Ja, sowieso positief. Het draait allemaal, het loopt allemaal lekker. Alleen bij het melkveebedrijf mogen de prijsontwikkelingen iets positiever ontwikkelen. Maar voor de rest gaat het als een trein. Dus we zijn dik tevreden met hoe het nu is. En we hebben volle vertrouwen in wat er nog gaat komen. Voor de tweede keer om een eerste reactie. We doen het met het hele team. Hè? Dus ik bedank ook mijn team, dat is super. Ja, en ze staan achter je, Peter. Dames en heren, ook het hele team van Peter van Os, het groenteproductiebedrijf. Ja, het is echt een prachtig jaar. Ja, echt. Goeie afsluiting ook. Helemaal geweldig. Beter kan niet.
Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgenavond is er een nieuwe uitzending van Venray van Toen te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. De komende nacht neemt de kans op vorst toe. Wanneer het helder blijft zal het 1 graad onder nul worden. Overdag zal het droog verlopen met flinke opklaringen en in de loop van de dag neemt de bewolking echter toe en het wordt circa 9 graden. Ik wens u een heel fijn weekend en graag tot dinsdag.